Venzelderheide wordt gebouwd. Altijd gezellig op een bouw, hè? Muziek zit erbij. Als het zonnetje schijnt. Ontmoeten en verbinden in de huiskamer. Nou, de deur staat erop. Zou je er ook iemand zien? Ja, er is iemand. Goedemiddag. Goedemiddag. Hoi, is gezellig. Ach, de meneer van... Ja, de meneer van. Onderweg. Ja, Goeiedag. goeiedag. Hans Vermeulen, goeiedag. Hans Vermeulen. Vermeulen, ja. En praten we plat of praten we Nederlands? Ik praat Nederlands. Dat komt omdat ik hier niet geboren ben. Waar is Hans Vermeulen geboren? Hans Vermeulen is ooit geboren in het land van Maas en Waal. Ja, om precies te zijn in? Alvorst. Ho, Ja, klein plaatsje. klein plaatsje, klein dorpje in Maas en Waal. En, Gemeente West Maas en Waal is het tegenwoordig. en wat ligt er in de buurt wat ik wellicht wel zou kennen? Ja, Appeltern. Druten. Oké, ja. Druten, Ja, nu, ja, Druten, nu- ja, nu- ja. En hoe kwam Hans Vermeulen dan uiteindelijk hier terecht? Nou, dat is een heel verhaal, maar uiteindelijk zijn we... Kijk, in 2008 zo'n beetje, 2007, 2008 hebben mijn vrouw en ik besloten om te gaan verhuizen. Wat landelijker gaan wonen. We woonden in Tiel, Ja, bekend. ja. Ja, een beetje gaan kijken in de omgeving Groesbeek. En dat konden we niet zoeken, niet vinden wat we zochten. En zoekgebied groter gemaakt. En toen zag mijn vrouw opeens een huis hier in het Ven te koop. Een nieuw huis dat gebouwd ging worden. En toen dachten jullie van, dat is hem. Wij schrijven in. En ja, uiteindelijk is het dan geworden dat we hier in 2009 zijn komen wonen. En dat bevalt nog altijd? We zijn inmiddels weer verhuisd binnen het dorp, dus dat bevalt. Ja, ja. En waarom nog verhuisd binnen het dorp? Nou, we wilden wat kleiner gaan wonen. Oké. Ja, de leeftijd en zo, hè. Dan ga je denken, ja, nou. Dus vandaar. En nu zit jij hier, Hans, helemaal in je uppie, Ja, want eigenlijk... in de huiskamer. In de huiskamer. Eigenlijk zou het niet vol moeten zijn met mensen, maar sinds de coronaperiode uitbrak, heeft dat toch een aardige knauw gegeven aan het bezoekersaantal. Echt waar? Ja. Mensen die, die kwamen niet meer natuurlijk, omdat ze eigenlijk niet meer naar buiten mochten. Ja. En de actieve kaartclub die hier was, bijna elke middag wel, die is eigenlijk van de ene moment op het andere moesten ze thuis blijven. En dat heeft ze eigenlijk niet hersteld. Dus die kaartclubben zouden elkaar gevallen? Ja, die eigenlijk? mensen hebben andere bezigheden gevonden. Sommigen die zijn weer verhuisd. En, nou ja. Maar dit is toch een pareltje in de wijk? Dat is het ook, ja. En kijk, nou is het vandaag erg rustig, maar meestal zijn er dagen dat het gewoon druk is. En straks om 4:00, 4:30 komt de koopploeg, want om 5:30 wordt er gegeten. En wie schuift er dan aan? Moet je hier vooraf dan... Dan moet je eigenlijk invullen, we hebben daar een lijst liggen en daar kun je eigenlijk op inschrijven. Daar staat ook op wat de pot schaft? Zal ik eens even zeggen? Ja. Ja, dat weet jij natuurlijk zien. Ja. Kijk, hier is de lijst. Ja. En we gaan eten vanavond romige courgettesoep, spaghetti overschotel, griesmeelpuddel met warme bosvruchten. Goh, ja, en dat voor 7 euro. En dat voor 7 euro. Nou ja, daar hebben we er al, even En kijken, 11 Ja, ingetekend. dat is elke dinsdag als het eten is, dan is dat zo'n beetje wel het aantal. En die Hans, dat ben jij? Nee, dat is weer een ander huis. Nee, ik eet thuis, maar ik woon hier vlakbij dus. Nee, maar die zijn dan, komen ze tegen 5:00 worden ze binnengeschoven. Tafels worden keurig gedekt. Wat leuk. En ook die kookploeg, Ricky en Willy? Ricky en Willy, die wonen iets verderop in het dorp, die zijn ook druk bezig alvast de voorbereiding aan het maken. En ik weet niet of de vervolging er al bij zit. Maar ik kan me voorstellen, want hoe makkelijk is het om contact met elkaar te leggen of te houden? Of te onderhouden als je een hapje met elkaar eet? Nou, maar vandaar dat ook regelmatig zoveel mensen zijn. Wat leuk. Ja.
En dat werkt? Dat werkt, ja. Eigenlijk al zolang de huurkamer bestaat. Ja. Hoe lang bestaat hij al? Hij is vorig jaar is 10 jaar bestaan geweest. En was dat heel duidelijk een idee toen die huizen hier gebouwd werden? Om daar ook een... Ja, er is een actiegroep geweest hier in het dorp en die heeft zich daar sterk voor gemaakt. Die heeft toen allerlei dingen georganiseerd. Er is zelfs een grote veiling geweest waarin goederen en diensten verkocht werden. En al dat geld dat het opgebracht heeft, was dan een aanzet om in ieder geval de inrichting van de huiskamer te doen. Plus natuurlijk de nodige medewerking van de woningbouwcorporatie. Ja, want die hadden hier ook gewoon... dat hele blok is onder hun supervisie gebouwd. En toen is het zodanig ingestoken dat links en rechts van de huiskamer zijn twee woningen, bejaardenwoningen. En hierboven is een woonruimte ingericht voor alleenstaanden. Dus hier woont ook een alleenstaande man boven. Goh. En als het nou echt moeilijk wordt met de huiskamer op termijn, dan is het zodanig ingericht dat men deze ruimte bij de bovenverdieping kan trekken. En dan kun je alsnog een eengezinswoning ervan maken. Maar die 10 jaar, die zitten in de knip? Ja, dus die zijn al uitbundig gevierd afgelopen zomer. Ja, maar dat betekent dat de huiskamer toch bestaansrecht heeft? Ja, dat is sowieso een feit. En ik geloof dat wij hier aan deze kant van de Maas, het Noord-Limburg, de eerste waren zo'n beetje. Maar inmiddels is er een Heijen, een huiskamer, in Ottersum, in Milsbeek. En er zijn ook in Gennep dorpshuizen, tenminste wijkgebouwen, zijn ook huiskamers. En wie zit daar een stichting aan vast? Ja, er is een stichting opgericht van een aantal mensen hier uit het dorp. En dat heeft een prachtige naam gekregen. Belangenbehartiging, de BLOV. Bevordering, leefbaarheid, ouderen, Venzelderheide. Kijk, een hele stichting. Moet je een bepaalde leeftijd bereikt hebben om... Aanvankelijk was dat wel het geval, maar uiteindelijk is die leeftijdsgrens verlaagd of eigenlijk een beetje opgeheven. Dus iedereen die hier binnen wil lopen, die is zeker welkom. Nou ja, want ik kan me ook voorstellen dat er bijvoorbeeld in het dorp, je had het net over alleenstaanden, dat er mensen zijn die in de 40 zijn of misschien in de 30 zijn en die zich af en toe wel eens een keer alleen voelen of eenzaam. Als ze open is, zijn ze welkom. In principe zijn we elke middag open van 2 tot 5. En dan uiteraard de eten 's avonds. En dan... Elke dag? Ja. Ook in het weekend? Dit weekend niet. In het weekend niet? Dat hebben we wel eens gedaan, om te proberen hoe dat is, maar daar was eigenlijk geen belangstelling voor. Nee, we hebben mensen hun sociale dingen vaak. Ja, dat is er zo, ja. Dan, zeker ouderen die gaan op kinderbezoek of de kinderen komen bij hen op bezoek. Maar als de deur open staat, want dat was onze trigger, wij reden hier om het baantje, het Jeu de Boel baantje heen. En toen zagen we dat de deur open stond. Dat klopt. En toen dacht ik, nou gaan we even kijken. Maar hoe werkt dat dan als er niemand is? En de deur is toch open? Of... Nee, dan is de deur op slot. Oké, dus de laatste die vertrekt, die maakt altijd de deur? Die maakt de deur op slot, ja. En die haalt de vlag binnen, hè, want wij hebben ook de vlag buiten hangen. Normaal zetten we ook nog een bord buiten dat de koffie klaar is. Dat is trouwens het geval, ja. Als jullie dat willen, kunnen we dat wel even doen. Maar ik vind het een beetje gesjouw met dat bord, dus... Nou, die eerlijkheid wordt gewaardeerd. Maar even kijken, het is nu 3 uur. Ja. Doet hij het? Ja, hij doet klok. Het. Ja. Dus verwacht jij nog mensen de komende 2 uur? Dat weet je niet. Nee. Ik denk het niet, maar het kan zijn dat iemand langskomt en zomaar naar binnen loopt en komt voor een kopje koffie of wat dan ook. En dan zit je in je eentje? Ja, ik zit domme spelletjes te doen op een tabletje. Ja, je moet wat. En ik zit te luisteren naar Radio 5. Maar is het... Oké, dat vergeven we je, dat je de verkeerde radiozender op hebt staan. Ja, goed. Maar is het jouw beurt om nu dan de boel open te houden? Ja. Oké. Ja. Dus je zit in een bestand? We zitten in een rooster, dus op maandag is er altijd iemand. Op woensdagmiddag, morgen, dus er zijn er altijd meestal wel 2 mensen, want er is er toch aardig wat
Ja, knutselwerk, kaarten maken, bloemstukken maken. Oh, dat zijn de kaarten die ik daar zie of zo? Ja, onder andere, ja. Bloemstukken maken? Ja, en ja, ik denk dat er tegenwoordig ook een rage, geloof ik, om iets... Ja, kan je beschilderen en zo. Ja. Stippen heet dat. Oh, dat? Stippen? Stippen, ja, doe er wat mee. Nou, als je ziet, er zitten allemaal stipjes in of zo. Hoe ze het doen weet ik niet, maar mensen zijn er druk mee. Als ik dan even namens de Nationale Bond van Huisvrouwen durf te spreken, is dat vaatwasbestendig? Ik geloof het wel. Dit wel in ieder geval, maar ik heb geen idee. Maar alle gekheid op een stokje, ik vind het een knusse plek. Ja. En tot slot, als er nou iemand binnenkomt, één iemand, en jij zit hier in je uppie met je tabletje, en er komt iemand binnen waar je eigenlijk geen klik mee hebt. Gaat dan die ander daar zitten of zo? Nee. Tot nu toe heb ik meegemaakt dat ze altijd wel aan de tafel komen zitten. Dan doe ik dat ding aan de kant en dan... Toch een praatje? Altijd een praatje, natuurlijk, ja. En op het terras kan dat ook nog wel eens gezellig worden dan? Ja, zeker. Zeker als het mooi weer is, dan gaan ze buiten thee drinken. En eens het er zoveel tijd, dan wordt er iets georganiseerd, een barbecue of wat dan ook.